Ja, enige sensatiezucht is mij niet vreemd. Dus ik zeg eerlijk, ik zat gisteren ook om 4 uur voor YouTube om te kijken hoe erg het wel niet was bij The Voice of Holland. Die sensatiezucht was snel verdwenen, want mijn maag draaide om van alle nare verhalen van de slachtoffers van Ali B, Marco B, Jeroen B en een zekere Martijn N schreeuwde Twitter. En John de M maakte het daarna alleen maar erger. Ik hoefde me niet eens te schamen voor mijn sensatiezucht, want alle media gingen gisteren vol op het orgel. Bij de Telegraaf waren ze helemaal vergeten dat het om slachtoffers van aanranding en verkrachting ging. Het leek meer of Rico Verhoeven ging vechten tegen Badr Hari. Ik ben op het Mediapark. Ik ben op de plek die je op dit moment toch wel oorlogsgebied kan noemen. Hier achter mij is het BNN-VARA-gebouw en hier wordt op dit moment de laatste hand gelegd aan de boosaflevering van morgen. Zelfs het BNN-VARA-gebouw was nieuws in het The Voice-schandaal voor de Telegraaf. Met een telelens werd de kantine van het BNN-VARA-gebouw gefilmd. En ja, dan heb je nieuws. Daar is de kantine van BNN-VARA, dat is niet niks. Meneer in het groen haalt op dit moment een broodje, zoals u ziet. En je ziet ook wel, de koppies staan strak gespannen. Ja, ja, broodje, strak gespannen. Maar de reporter wilde natuurlijk het liefst een medewerker van die beruchte boosreportage. En na lang mensen lastigvallen op het Mediapark, verdomd, hij had er een te pakken. Wat is jouw functie precies hier? Ik ben componist. Ik heb voor Boos ook laatst wel een paar dingetjes gemaakt nog voor die nieuwe aflevering. De componist van dingetjes in de aflevering van Boos. Wat een scoop. Nou, nu verder vragen, Kuifje. Trek die geheimen eruit. Wat weet deze componist? En heb je enig idee wat daar nu nog gebeurt aan de aflevering? Nee, eigenlijk niet. Maakt niet uit. Even goed nieuws. De Telegraaf stond ook in een winkelcentrum. Vraag, hoe ging de Nederlander kijken naar een aflevering vol met seksuele intimidatie, aanranding en verkrachting? Bij de Voice of Holland, gaat u kijken? Ja, ik kijk heel erg uit, want ik heb zo'n telefoon. En daar kan je het heel goed op vinden. Hey, nieuws is nieuws. Sommige kijkers zagen Tim Hofmans werk meer als een nieuwe Netflix-serie, had ik het idee. Nou, ik ben wel bang voor spoilers. Ik denk dat het al heel snel op internet komt van het is zo en zo en dit heb die gedaan. Ja, bang voor spoilers. Stel je voor dat je al weet hoe rottig dit afloopt. Na afloop van de uitzending waren de eerste duiders één vandaag. De eerste 6 minuten waren keurig voor een advocaat die vertelde over het leed van de vrouwelijke slachtoffers. Maar de andere helft werd meer RTLZ. De onthullingen van Tim Hofman van vandaag die blijven niet zonder financiële gevolgen voor het bedrijf RTL. Ja, leuk die misbruikte meisjes, maar nu weer even het belangrijkste, het geld. Terwijl, ik zeg het spreekwoordelijk, de lijken nog warm waren, ging het hierover. En dan nog de misgelopen reclameopbrengsten. Die worden geschat op 20 miljoen. Nogmaals, vervelend dat jullie betast zijn, meisjes van The Voice Kids. Wat denk je dat jullie aan reclameinkomsten hebben gekost? Ja, en de sponsoren. We verwachten wel dat sponsoren wat voorzichtiger zullen zijn om een partnership aan te gaan. Omdat ze willen voorkomen dat hun naam verbonden wordt aan negativiteit zoals nu heeft plaatsgevonden. Ja, al die negativiteit ook met je aanranding. Halverwege ging het ineens niet meer over The Voice in Nederland. Hé, hey, kom op, er is meer nieuws in de wereld. Zo zijn ze in Amerika net klaar met het 21ste seizoen, waar ze een recordbedrag zouden hebben neergelegd om zangeres Ariana Grande aan het programma te binden. Van misbruik door Ali, Marco en Jeroen B. naar Ariana Grande. John de Mol zei als merkwaardige reactie op het misbruik: vrouwen hebben kennelijk een soort schaamte. Nou, die heb ik sinds gisteren ook. Mis niks van het laatste nieuws met de NPO Radio 1-app. Download hem nu.